Chronisch zieken met een inkomen van tussen 32.000 en 48.000 bruto kunnen er wel 1440 euro in het jaar op achteruit gaan. Boppen dat we de zorgtaslag verlegen, het eigen risico verhegen en het persoonsgebonden budget PGB verdwijnt ze wat heel. Daar zou thuiszorg voor in de plak komen matten. Vrouw Langbroek is chronisch reuma-patiënt. Voor haar had dat grote gevolgen. Ik denk dat sinds de PGB er is, dat daar een hele goede voorsprong is gemaakt. Dat je zelf weer verantwoordelijk bent voor je leven. En dat je dan ook zelf weer kan bepalen wanneer je gaat opstaan en wanneer je naar je werk kunt gaan. En dat je gewoon zelfredzaamheid weer in de top van het vaandel zit. En dat dat er nu gewoon dan niet meer kan. Maar voor de hele groep geldt dat ze volle afhankelijker van een instelling worden. En mensen die nou nog met een PGB bijvoorbeeld zelf werken kunnen en dan net meer zitten gewoon weer achter de geraniums of in de bossen te wachten tot de volgende hulp komt. Als ik om 8 uur op mijn werk zou moeten zijn, dan heb je nog geen thuiszorg om 7 uur of om half 7. En die heb je wel nodig. Ja. Dus dan kun je beter een PGB hebben en het zelf inhuren. En ik denk dat dat een grote zorg is van hoe moet ik dan op mijn werk komen? Wie gaat dan mij helpen met mijn sokken en mijn schoenen? Wie gaat dan verschillende dingen voor mij in de zorg regelen? Bij Zorgbelang Friesland zitten 90 patiënten- en consumentenverenigings. Die hebben een soort zorgen. Mensen binnen benauwd dat ze net meer zelfs haar sociale leven of het werk indelen kennen. Er is gewoon een soort van tweedeling van mensen die het niks mankeren of mensen die het wel wat mankeren. En ja, dat is gewoon het eerlijk. Iedereen moet meedoen kennen en dat zei dus het kabinet ook wel. Maar in daden komt het er net uit. Dan gaat het er misschien uit dat iedereen weer in een instelling komt te gaan wonen. En de deuren lekker dicht en niemand heeft er last van. En dat gaat dus niet gebeuren. Stop de stapeling hiet de demonstratie. Want die ene maatregel komt naar de oren. En het is al het 4e jaar achter een oor dat er op de groep bezuinigen wordt.